Your sixth win of the season and the fifth. Zesde overwinning van het seizoen. This year. Vijfde McLaren 1-2. Zag er top uit vandaag. That's correct. Dat klopt. David pushed you hard all the way through the race. I mean, he was what 1 second behind you. David zat heel dicht bij je. Was er veel druk voor je? I would say, in the end, there was a situation where I was quite worried about really the situation, and Jack was pushing very hard and catching us 1 point, and even 1 point there was some all on the track, and all when that was happening that time, I started losing speed from the car. And like David mentioned to me after the race, at some point he had difficulties to see because it was something was coming out of the car. So I was obviously concerned about it, and that's where the pressure came from. Aan het einde van het verhaal was hij wel bezorgd. De rust kwam dichterbij, er was veel olie op de baan. De snelheid ging er uiteindelijk uit, maar over zijn pitstop was hij daar tevreden over. Yes. Absoluut. Yes, I did. But yes, I did. Hij houdt het kort, ja. Hij was wel blij dat hij ervoor zat. Well, David, Maar dat is niet meer dan logisch. David Coulthard, was er een punt waar Coulthard dacht dat hij er voorbij zou kunnen komen? Did you think komen? at any stage you were going to be able to get past, or was it a team race today? I thought, as you mentioned about the pit stop, I might be able to get past, because I noticed that as Mika went into the pits, I saw in my dash that we were 8/10 slower on that lap up until that point. So I knew if I just went back to my normal lap time, I could gain that, and that could make the difference. But I got 2 cars on my end lap for the pit stop. A little bit frustrated, and then tried to make up the time, breaking into the pit area, and I overshot. So in the end, it cancelled out, and I came out behind him. And it's very difficult when you're racing against someone in the same car, because fuel-wise, you've got the same weight, you've got the same tyres, very similar setup. So you experience different drop-off in performance of the tyres and the brakes. So it makes it very difficult to try and have a big advantage in a certain area. Coulthard roept dat hij dacht dat hij bij de pitstop langs kon komen. Ze waren 18e langzamer op een bepaald punt. In dezelfde auto met dezelfde banden is het toch lastiger. Men dacht eigenlijk dat hij hem wel in zou halen. Hij was op een bepaald punt een seconde sneller. Believe me, when you're doing 350 into a braking area and following another car and losing downforce, it's very, very difficult. And it's one thing overtaking another car that doesn't have the same performance, but a car with the same performance as you, very difficult. And obviously in the back of my mind, the last thing that I'm going to do is go for glory or lock shop down the inside and get it wrong. There's too much at stake, and I don't need that for my championship. Hij zegt er is heel veel voor het team natuurlijk. Want dan zeg je met 350 km per uur iemand ineens begint in te halen en je schuift met z'n tweeën naast de baan, dan doe ik helemaal niks. Daar ben ik achter blijven zitten. Vervolgens Jacques Villeneuve, eerste podium van dit jaar. En het eerste podium sinds vorig jaar. Yeah, it feels great. Today we could keep up with Mika. Mostly when we noticed he was having problems, and we could keep up with the 2 McLarens. And we were I was trying to push hard just to make sure that the problem that Mika had would accentuate. But then 7 laps from the end, something broke on my car. And then I had to slow down myself, which is a shame. Het voelt goed, ik kon Mika bijhouden. We wilden druk op de ketel houden, maar 7 ronden voor het einde brak er iets af. Maar ik had een probleem. Maar dat zei ik al. We're getting a lot of inside wheel spins. I don't know, maybe the differential failed or something like that. And the revs were going up and nothing was happening on the track. Heel veel wielspin bij mijn binnenste wiel. Heel veel toeren. Waarschijnlijk zit er achter bij het differentieel iets fout. Wat kunnen we van je verwachten voor de rest van het seizoen? Yeah, I think the tracks left should suit us. We should be competitive in Monza again, which is a low downforce track. Our car seems to be very comfortable with very low wing settings, so we can keep up with the McLarens down the straight with our low wings. And Suzuka and Spa should suit us also, so I think it's looking good. Hij zegt de banen die we nog krijgen dit jaar moeten goed voor ons zijn. Monza, wellicht, komt dat helemaal goed. Bij de McLaren mannen moest een beetje lachen. Hongarije, wat wordt dat voor Hakkinen? 16 punten voorsprong heeft hij. There last year very well actually in a qualifying and the race also until we got a problem. But I think I'm looking forward to go there. I think we had a great package. We had a very good car and very good tires. And I think
Hungary is basically opposite than Hockenheim. It is the circuit where you're carrying a lot of downforce. So you need a very good power from your engine and good balance for your car. And we got it. Hij zegt, vorig jaar hadden we het daar helemaal goed, tot we in de problemen kwamen. Hij zegt, het is een compleet ander circuit dan dit circuit. We hebben hier veel problemen met downforce. Daar heb je juist heel veel downforce nodig. We hebben een sterke motor en veel downforce nodig. We hebben dat. Goed, Hakkinen gaat verder in het Fins. Dat betekent dat wij terug gaan naar de studio in Hilversum. Dit was het voor wat betreft de live-uitzending van de RTL4-ploeg hier in Hockenheim. Ja, hier 7e Giancarlo Fisichella, 8e Eddie Irvine, 9e Heinz-Harald Frenzen en 10e Jean Alesi. Dat geeft de volgende stand voor de wereldtitel. De eerste dus Hakkinen, nu een fikse voorsprong op Michael Schumacher. Op de derde plaats Coulthard, 4e is Irvine, 5e is Wordt en 6e is Jacques Villeneuve. Dan weet u dat we ook in onze uitzendingen tegenwoordig een prijsvraag hebben waaraan u kunt deelnemen. Nou, we hebben al in het tweede deel van de voorbeschouwing tussen 1 en 2 laten zien wie dat gewonnen hebben. Maar om nog even helemaal zeker te zijn, krijgt u ze hier nog een keer te zien. De derde prijs, de autoset, die is gewonnen door J. Venner uit Griensveen. De tweede prijs is een t-shirt met de handtekeningen erop van Heinz-Harald Frenzen, is gewonnen door Rico Koemans uit Zwifterband. En de eerste prijs, dat is een cap met de handtekening erop van Jacques Villeneuve. En die is gewonnen door Erwin Maarsen uit Varsseveld. Van harte gefeliciteerd. Als je dus mee wil doen met die prijsvraag, ja, dan had je vanmiddag goed moeten opletten en hem aan ons moeten opsturen. Het antwoord althans. Wie alles nog een keer wil nalezen van de vanmiddag verreden race, kan dat doen bij RTL Tekst op pagina 175. Of ik moet eigenlijk zeggen vanaf pagina 175. En wilt u de samenvatting nog een keer zien, dan kan dat vanavond om 18 minuten over 11 bij onze collega's van RTL 5. De eerstvolgende Grand Prix is op 16 augustus aanstaande met de Grote Prijs van Hongarije. Laten we even kijken hoe dat weekend er dan uitziet. Op 15 augustus beginnen we dan om, u ziet het, het kan bijna niet preciezer, 12:58 om 2 minuten voor 1 met de kwalificatietraining rechtstreeks. En op zondag 16 augustus kunt u dan om 12 uur kijken naar de warm-up. En om 1 uur beginnen we met de voorbeschouwing. En om 2 uur kunt u dan kijken naar de race live. Dat gaat dus over de Grand Prix van Hongarije. Dat dus voor wat betreft deze aflevering van vanmiddag, dames en heren. We zien u graag over 2 weken weer terug bij dit programma Formule 1. Voor nu, dank voor uw belangstelling en tot ziens.